Koop jij net als ik ook wel eens een backup van je favoriete product? Laat het me weten in de comments hier beneden. Hallo allemaal, superleuk dat je kijkt naar een nieuwe Action Shop vlog. Ik ben Marloes en ik neem je dit keer mee in onze nieuwe serie waarbij we onze favoriete YouTubers hebben gevraagd hun 10 Action favorieten aan je te laten zien. De favorieten van Denise Anna en van Kelly Kares staan al online, dus ik hoop dat je die al hebt gezien. Maar voordat we gaan beginnen, ik merk dat ik heel erg veel stil zit momenteel en ik denk dat heel veel andere mensen daar ook last van hebben. En daarom heb ik deze favoriet meegenomen vandaag. Komen ze? Het is namelijk niet één favoriet, maar het zijn er heel veel. Ik heb een hele stapel met allemaal sportbenodigdheden. En die zijn, hoe kan het ook anders, allemaal van Action. Je denkt misschien, voor iemand die allergisch is voor sport, zijn dit wel heel veel sportkleren en sportspullen. Ik merk nu dat ik echt heel erg veel stil zit. Helemaal nu we binnen moeten blijven en ik vind het fijn om wat te bewegen. Dus ik heb op YouTube een aantal workouts uitgezocht. En ik moet eerlijk bekennen dat ik voornamelijk nu alleen maar workouts nog heb gezocht. En zelfs een hele workout op de bank heb gekeken, 30 minuten lang, zonder überhaupt mee te doen. Het is echt verschrikkelijk, maar er komt een tijd dat ik echt aan de slag ga. En dan heb ik mijn sportkleren alvast paraat. Kijk, ik heb namelijk een heleboel sport-BH's en die zijn allemaal van Action. Het zijn echt mijn lievelings. Ik denk dat ik deze al 3 jaar heb of zo. En ze kosten echt geen drol. Iets van €3,69 geloof ik. Ze zijn in allerlei varianten en ze zijn allemaal van Ziki. En weet je waarom ik deze zo fijn vind? Ze zijn echt mega stevig. Ik heb borsten en dat is met sporten soms irritant. Dus dan vind ik deze echt mega fijn. En deze sportlegging is extra fijn omdat die heel hoog is. Deze komt boven je navel en je sport-BH valt daar dus net boven. Vind ik echt top hier aan. Nou, dan heb ik ook nog een paar sportschoenen. Lekker fel, die past hier mooi bij. Ja, hier heb ik niet heel veel over te zeggen. Behalve dat ze volgens mij maar een tientje kosten. En ze zijn van Umbro. Zoals je ziet, kan je je hele sportuitrusting bij Action shoppen. En dit is dan dus ook echt één van mijn favorieten die ik heel veel gebruik. En dus al jaren en het blijft mooi. Dus dikke tip. Op naar de favorieten van deze week. Dat zijn all-time favorieten. Dus dat betekent dat het zowel oude als nieuwe artikelen zijn. Zie het maar als de ultieme inspiratie voor als we zo meteen weer helemaal los mogen in de winkel. Nou, daar gaan we. Wat is dit? Hey, wat leuk dat je kijkt naar een nieuwe video. Mijn naam is Elise en op mijn eigen kanaal Elise Dingen maak ik video's over mijn creatieve hobby's. En vandaag deel ik met jou mijn top 10 creatieve Action producten. Door de jaren heen heb ik best wel wat verzameld. Van stickerboekjes tot washi tape, van papierblokken tot notitieboeken. Heel veel creatieve spulletjes en ik deel dus vandaag mijn 10 favorieten met je. Op mijn nummer 10 staan deze potloden en origineel komen deze potloden in een blik. Daarin kun je ze ook heel mooi bewaren. Maar ik heb zelf een rails aan de muur hangen waar dit soort bakjes aan hangen. Dus daarom zitten mijn potloden in dit bakje. Ze komen dus in een blikje en per blik zijn ze €1,99 als ik me niet vergis. Ze zijn een beetje gesorteerd op kleur, dus je hebt groen tinten, rood tinten, blauw tinten en andere tinten. Wat ik heel fijn vind aan deze potloden is dat ze heel fijn in de hand liggen. En dat komt omdat ze een soort driehoekvorm hebben. Dus ze zijn niet helemaal rond, maar ze zijn een beetje driehoekig. En dat houdt heel erg fijn vast. Daarnaast vind ik ook dat ze heel mooi kleur afgeven. En ja, ik vind ze zelf heel erg fijn om mee te kleuren. Op nummer 9 staat iets wat je misschien al in beeld hebt zien staan. Dat is namelijk deze koffer. In deze koffer bewaar ik al mijn stickers. En ik heb ervoor gekozen om ze in deze koffer te stoppen, omdat deze allerlei vakjes heeft. Zelf bewaar ik mijn stickers op thema. Dus bijvoorbeeld winterstickers, herfststickers, plannerstickers, paasstickers, dat soort dingen. En dat schrijf ik dus op de labeltjes. En dan weet ik precies welke stickers in welk vakje zitten. Deze koffer is van een tijdje geleden, ik denk iets van een half jaar geleden. En ik betaalde er destijds €3,95 voor. En over stickers gesproken gaan we meteen door naar nummer 8. Ik vind stickers van Action heel erg leuk en alle losse stickervellen, die bewaar ik dus in mijn koffer. Maar er zijn ook heel vaak hele leuke stickerboekjes verkrijgbaar. Nou kon ik niet zo goed kiezen welke ik je ging laten zien. Dus ik heb er eentje van een tijdje geleden. Ik denk dat deze van afgelopen zomer is. Of misschien nog wel iets langer geleden. Om je een beetje een beeld te geven van de stickers die erin zitten. Dit zijn ze. En ik vind die kleuren zo tof. Past ook heel goed bij de voorkant. Elk stickervel zit er 2 keer in. En je hebt ook stickers zoals deze. Wat meer een soort planner stickers. Net als deze banners. Maar ook dit soort stickers vind ik onwijs leuk. Als je dit bijvoorbeeld in je agenda of in je notitieboek plakt, is het meteen een stuk vrolijker. Deze tekstwolkjes, die kun je heel erg leuk bij foto's plakken.
En dit soort stickers vind ik zelf heel fijn om to-do-lijstjes op te maken. Dat kan bijvoorbeeld hierop. En deze stickers kun je gebruiken om je to-do's af te vinken. Volgens mij betaalde ik hier destijds 89 cent voor. Gaan we door naar nummer 7. En voor mij staat op nummer 7 dit etui. Action heeft meerdere etuis, heel veel verschillende soorten en hele leuke. Ik denk dat ik deze iets meer dan een jaar geleden heb gekocht voor 1,99 zoiets. En wat ik er fijn aan vind is dat hij heel erg groot is. Er past echt onwijs veel in. Om je even een voorbeeld te geven. Ik heb hier pennen in zitten. Ik heb hier washi tape in zitten. Stickervel. Nog meer pennen. Ik heb er zelfs een liniaal in zitten. En meestal zelfs ook nog wel een schaar en een lijmstift. Er past zo ontzettend veel in. En deze neem ik ook altijd mee. In dit etui kan ik in ieder geval alles meenemen wat ik bij me wil hebben. Op nummer 6 heb ik verf staan. En niet gewone verf, maar deze metallic watercolor verf. Nu denk je misschien, Elise, dat is een lege verpakking. Dat klopt, want ik heb de verf uit deze verpakking gehaald en in een ander doosje gestopt. Ik had namelijk heel veel verschillende soorten van deze verf en ik vond het wel fijn om ze bij elkaar te bewaren. Dus ik heb ze nu hierin zitten. Zoals je het misschien al hoort aan de naam is dit dus metallic verf. Dus de finish van deze verf is metallic, het glanst een beetje en het is dus waterverf. Er waren geloof ik 4 setjes. Ik heb er in ieder geval 3 en ze zitten dus inmiddels allemaal in deze doos. In elk setje zitten 6 verschillende kleuren. En ik vind het heel erg leuk om te gebruiken op bijvoorbeeld zwart papier. Want daarop komt die metallic kleur komt heel mooi tot leven. Die zie je extra goed op donker papier. Mocht je zelf met deze of andere waterverf aan de slag willen gaan, dan heb ik een kleine tip voor je. Voordat je begint met verven, kun je bijvoorbeeld met een plantenspuit of met een klein pipetje met water de verf al activeren door er een klein beetje water overheen te druppelen of eroverheen te sprayen. Niet te veel, gewoon een klein beetje. Als je dan een paar minuten wacht en daarna met een natte kwast door de verf heen gaat, zul je zien dat je veel makkelijker verf oppakt en dat je dus heel makkelijk kan gaan verven. Deze metallic waterverfsetjes die kosten 99 cent per pakje en dan heb je dus 6 verschillende kleuren. Op nummer 5 staat iets waar ik zelf ontzettend dol op ben en nooit genoeg van kan hebben. En misschien herken je het wel, maar ik ben dus dol op notitieboekjes. En dit zijn 2 van mijn favoriete notitieboekjes die ik ooit bij Action heb gekocht. Ik denk dat het ook al meer dan een jaar geleden is dat ik deze kocht. Maar ik vond ze zo leuk en zo super vrolijk. Ze passen ook wel een beetje bij dat stickerboekje wat ik je eerder liet zien in deze video. En ook van dit notitieboekje had ik er 2 gekocht. Hier ben ik momenteel in bezig en deze is nog blanco. Dan heb ik in ieder geval een backup voor als mijn andere boekje vol is. Ik kan zelf echt niet zonder notitieboekjes. Ik schrijf er alles in op. Ik maak to-do-lijstjes. Ik schrijf er video-ideeën in op. Ik maak boodschappenlijstjes. Alles waar ik over denk, dat moet in een boekje. Want anders vergeet ik het ook net zo goed weer. De precieze prijs van deze boekjes, dat weet ik niet meer zo goed. Maar ik denk dat het tussen de 1 euro en 1,50 was. Koop jij net als ik ook wel eens een backup van je favoriete product? Laat het me weten in de comments hier beneden. Op nummer 4 staat weer iets wat je waarschijnlijk al gezien hebt in deze video, namelijk de aquamarkers. Dat zijn deze stiften hier achter mij. En deze stiften zijn op waterbasis, vandaar de naam aquamarkers. Action heeft ook twin markers, die zijn ook heel tof, maar dat zijn stiften op alcoholbasis. Die gebruik ik zelf het liefst op alcoholmarkerpapier. En deze stiften die kan je op net iets meer papier, net iets meer verschillende soorten papier gebruiken dan de twin markers. Dit zijn 6 verschillende lagen om het zo te noemen. Kijk, je kunt ze er dus afhalen en die verpakking die zat er al bij. En die verpakking is dus stapelbaar. Dus als je verschillende sets koopt, dan kun je ze dus mooi op elkaar stapelen, zoals je hier ook ziet. Vorig jaar zijn deze sets uitgekomen voor 3,99 per stuk. Dus per verdieping om het zo te noemen. En tegenwoordig zijn er ook kleinere sets beschikbaar. Ik geloof dat die 1,89 zijn, maar pin me er niet op vast. Ik weet het niet precies. Ze zijn sowieso niet heel prijzig. En daarin zitten ook net weer een beetje andere kleuren. Dus die zijn een leuke aanvulling op deze set mocht je die hebben. Wat ik zelf ook heel leuk vind aan de aquamarkers is dat ze 2 verschillende punten hebben. Aan de ene kant hebben ze een fijne stiftpunt waar je mee kan kleuren, maar ook mee kan schrijven. En aan de andere kant hebben ze een brushpunt. Dus die loopt een beetje uit van wat breder naar wat smaller. Een beetje zoals een kwastje. En daarmee kun je ook hele toffe brushletters maken. En ik vind dat zelf ook een hele fijne punt om mee in te kleuren. Wat ook leuk is aan de aquamarkers is dat wanneer je er bijvoorbeeld een beetje mee krast op een stukje plastic en daar met een kwastje overheen gaat, een natte kwast, dan kun je er ook mee verven op bijvoorbeeld aquarelpapier. Dus eigenlijk zijn ze multifunctioneel.
Op nummer 3 staat eigenlijk een type product. Het is niet een heel specifiek product, want Action heeft er heel veel verschillende soorten van. En om de zoveel tijd zijn er ook weer nieuwe soorten van. Ik heb het namelijk over de papierblokken die je bij Action kunt vinden. Ik heb hier gewoon een aantal gepakt, maar ik heb er nog veel meer. Ik vind deze zo leuk. Er zijn altijd heel veel leuke prints en per seizoen zijn er ook weer prints die daar een beetje bij passen. Bijvoorbeeld dit grote blok. Ik heb nu even een lente variant gepakt. Ik heb hier ook kerstvarianten van bijvoorbeeld. Die komen altijd voor de feestdagen uit. Het is zo leuk, want je hebt heel veel papier in een leuk patroon. Op de voorkant zag je het al een beetje. Maar om je een beeld te geven, dit zijn bijvoorbeeld de printjes die je erin kunt vinden. Sommige blokken hebben ook aan beide kanten een print, zoals bijvoorbeeld dit blok. Niet alle blokken hebben dat. Ik vind het zelf wel leuk om daar een beetje mee te variëren, maar deze heeft het dus wel. En ik geloof dat dit soort grote blokken €1,99 kosten of tussen de €1,99 en de €2,50 zoiets. En er zijn ook kleinere varianten. Zelf vind ik deze heel leuk omdat dit het perfecte formaat is om een kaartje mee te maken. Ook hierin zie je weer verschillende printjes voorbij komen. Dit is dan wat meer een soort bladeren- en insectenthema. Ook wat bloemen zie je hier bijvoorbeeld. En het leuke van dit formaat vind ik dus dat je er een kaart van kan maken, zoals ik net ook zei. Ik zal het je even laten zien. Je haalt hier gewoon een blaadje uit dit papierblok. En het enige wat je hoeft te doen is hem dubbel vouwen. Zo. En dan heb je al de basis voor een zelfgemaakt kaartje. Aan de binnenkant kun je nog van alles schrijven of misschien wel tekenen met stiften. Aan de buitenkant heeft hij dus die leuke bloemenprint. Ook daar kan je weer wat overheen plakken of overheen schrijven. Of misschien weer met een ander stukje papier iets overheen plakken. Dus daarom vind ik dit soort blokken heel erg fijn. En deze kosten geloof ik €1,29 of €1,39, geloof ik. En ook hiervan heb je heel veel verschillende soorten. En dan is er ook nog deze variant, een wat langer blok. Hier zitten ook weer heel veel leuke prints op. Je kunt het eigenlijk ook al wel op de voorkant zien. Ik vond deze heel vrolijk. Maar ook hiervan heb je ieder seizoen eigenlijk weer andere soorten met andere kleuren, andere printjes. En ook deze gebruik ik heel graag voor het maken van kaarten. En deze zijn allemaal blanco aan de achterkant. Maar dat vind ik zelf heel fijn. Want als je er dan een kaartje van vouwt, dan heb je gewoon ruimte om bijvoorbeeld een boodschap op te schrijven voor de ontvanger. En als ik me niet vergis, kost dit formaat iets van €1,69, €1,79 zoiets. Op nummer 2 staat voor mij washi tape. Ik vind washi tape van Action super leuk. Je hebt heel veel van die setjes van 3 voor 79 cent. Maar mijn allerfavorietste washi tape van Action is deze set. Volgens mij is deze set van, ik denk iets een half jaar geleden, misschien iets langer. Ik vind vooral de kleuren en de patronen heel erg leuk. Past ook weer heel goed bij die vrolijke notitieboekjes en die stickers die ik je eerder liet zien. Maar wat ik vooral heel handig vind, is dat ze in een verpakking komen waar een afscheurrandje in zit. Zoals een plakbandhouder ook heeft. Dus je kunt heel makkelijk een stukje tape pakken en het dan gewoon zo afscheuren. En dan kun je gewoon verder knutselen. Daarom bewaar ik het ook in het doosje, omdat ik die verpakking ook zo handig vind. Maar de kleuren en de printjes zijn ook heel erg leuk. Er zitten 8 verschillende tapejes in. Sommige zijn wat breder en sommige zijn juist wat smaller. Ik vind die regenboogjes hier heel erg leuk. Deze gekleurde strepen vind ik heel leuk. Ja, eigenlijk vind ik ze allemaal heel leuk. En dan zijn we aangekomen bij nummer 1. Mijn all-time favorite knutselproduct van Action. Als je het ziet, is het misschien een beetje suf. Want het heeft niet zulke leuke prints als bijvoorbeeld die washi tape, die stickers of die boekjes. Het heeft niet zulke leuke kleuren als bijvoorbeeld de aquamarkers. Maar het is super handig bij het knutselen en dit gebruik ik altijd. Het is namelijk dubbelzijdig tape. Dit dubbelzijdig tape koop je voor 32 cent bij Action. Ja, en zoals ik al zei, het ziet er echt heel suf uit. Ik kan het niet mooier maken dan het is, maar het is zo super praktisch. Je pakt gewoon een stukje van dit tape en dat knip je af met een schaar. Gewoon zo. En dan plak je op hetgene wat je op wil plakken en dan haal je het plasticje eraf. En op dat moment plakt hij aan beide kanten en kun je het weer ergens anders op plakken. Dus heb je bijvoorbeeld een foto die je wil opplakken of een mooi plaatje of misschien zo'n kaartje uit dat ene stickerboek waar ook kaartjes in zaten. Dan kun je dit eens gebruiken om het gewoon goed op te plakken. Dit zit super stevig, het blijft echt heel goed zitten.
En het werkt heel makkelijk. Je kan een groot stuk pakken, je kan een klein stuk pakken. Ja, zoals ik al zei, je kan het niet mooier maken, maar het is echt super handig. Heb je dit niet in huis? Ik raad het je echt aan bij het knutselen. En dan was dit mijn top 10, mijn favoriete Action knutselspullen. Ik ben heel benieuwd, welke knutselspullen van Action gebruik jij graag? Laat het me weten in de comments hier beneden. Tot de volgende keer. Doei! Super bedankt voor het kijken. Doe een duimpje omhoog als je het leuk vindt. En ik zou het leuk vinden als je een reactie achterlaat om gezellig te kletsen met elkaar of met mij. Volgende week zijn we er weer met een nieuwe Action Shoplog in een ander jasje. Vergeet niet te abonneren natuurlijk, dan ben je als eerste op de hoogte van onze Action video's. En ik hoop je heel graag een volgende keer weer te zien. Tot dan, doei!